Er is geen gebied dat de natuur het nog zoveel voor het zissen had als het waard. Wien en wetter binnen de baas. Maar deze onderzoekers nemen de invloed van de mens op een korrel. Zij zieken naar zwalkafval en met name plastic. Hier zie je ongeveer hoe het eruit ziet, maar dan zien we ook even daar hoe het eruit ziet. Even zo. De belangrijkste onderzoeksvraag is wat voor soort afval vinden we voornamelijk terug op het wad. Is dat gerelateerd aan toerisme of aan de visserij of aan de koopvaardij? Komt dat dus met vloed vanuit de Noordzee het wad op? Of is het veel meer, komt het vanuit het wad zelf? Dus wij willen eigenlijk graag de bron achterhalen van waar het plastic vandaan komt. En dat gebeurt dit hier voor het eerst op het waad op de Zuiderbuntjes, Grien en hier op de Steenplaat. Het onderzoek is hutnedig. Hoe groot dat probleem is, weten we eigenlijk net exact. Er wordt wel een hele prot oprijden, maar eigenlijk is er wetenschappelijk nog net echt vastgesteld hoe groot dat probleem is. Wat wij wel zorgen, als wij dagelijks onder het werk binnen, dat wij regelmatig verstrikte dieren voorbij komen. Dus dat er een probleem is wel zeker. En daar heb je goed onderzoek voor nodig om dat allemaal te tonen. De gegevens van dit onderzoek binnen goed te broeken. Daarmee kan je dus ook de bron aanpakken. Dus de vervuiler aanspreken op jongens, kijk, dit wordt er vooral gevonden, kom bij jullie vandaan. Voor eerst blijft er nog genoeg plastic onspion in de Waadzee. En blijft dit onderzoek, wat dat onbelangrijk, nog wel even nedig.